vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Even terug naar de basis. Wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van harte goede dag. Ik heet u van harte welkom natuurlijk. Kulturu TV momenteel aan de Henk Aronstraat. En er heeft zich vreselijke aanrijding hier voortgedaan. We zien een busje, een Toyota busje en een truck daar. De busje is natuurlijk op zijn zij. Maar wij van Kulturu gaan dus even door met u om te kijken hoe dit eigenlijk is ontstaan. En de politieagenten zijn dus nog even bezig met hun onderzoek. En we zullen dus u zo meteen doorinformeren wat er precies gebeurt. Dit is wel een grote truck. Ze gaan nog dus even de camerabeelden nachecken en nakijken. En dan zullen ze dan direct weten hoe de aanrijding zich heeft voortgedaan. Het is wel erg. Die Toyota busje heeft heel veel schade. Maar ik zie dus geen schade bij die truck. Natuurlijk, het is een truck. Hij is stevig gebouwd, maar nog geen schade. Momenteel is er ook dus een file aan de Henk Aronstraat. De mensen moeten allemaal even vermijden. Ik denk dat deze Toyota busje van een bedrijf is. Ik zie dus Wellbuilt Kitchen Care. Wellbuilt Kitchen Care. Dus enorme schade voor deze bedrijf. Hier hebben wij waarschijnlijk de windshield of een van de spiegels. Ik kan wel constateren dat die auto, dus Toyota busje, heel ver is beland. Want we zien dus die sporen. En dit lijkt dus asfalt, hè, dat weg is. Kijk eens, ik heb net gesproken met de bestuurder van die Toyota busje. Hij heeft geen ongeluk gehad, gelukkig. Maar hij is een Engels sprekend meneer. Dus eigenlijk nu van Suriname. Hij geeft aan dat hij zij aan zij reed met die pick-up, die truck. Maar wat is gebeurd? De truck kwam op hem af, dus kwam dichter bij hem. Waardoor hij is gebotst met die truck en op zijn zij is beland. En dat is daar gebeurd waar die truck is gestopt en hij is dus hier terecht gekomen. Hij zei hij kon zijn remmen niet gebruiken, want binnen een fractie was hij op zijn zij. Maar hij zegt wel dat gelukkig er maar één auto is beschadigd. Ja, kijkers, tijdens hij op zijn zij lag en tot hier is beland, heeft hij een zwarte auris geraakt. Maar dat is gewoon kleine schade, een klein deuk. Nou, niet klein, maar is geen grote schade zoals deze Toyota busje. Maar gelukkig geen slachtoffers, geen gewonden. Maar het is wel jammer dat dit zich heeft moeten voordoen op zo'n maandag. Yes. Kijkers, dat na awiri fu a meneer die sabe vast onder awagi. Hij heeft rasta natuurlijk. En de man bij abif lift awagi
voor Amampura Mawiri, maar ja, dat is gaan snijden. Hè. Dus hij heeft heel veel haar ook verloren. En die meneer heeft ook een vreselijke ongeluk aan zijn rug gehad. Dus u kunt zien hoe erg dit was. Als er niemand was om Rasta te helpen natuurlijk, zou hij dus vastzitten daaronder. Maar godzijdank dat dit is verholpen. Doorrijden meneer Rodriguez, doorrijden. Is goed. En kijkers van Kulturo TV, ik wil u zeggen, rijd u veilig. Ze zijn nu wachtend op de sleepwagen, de sleepdienst om de auto weg te brengen. Maar kijkers, wees jullie voorzichtig in het verkeer. Maakt niet uit Suriname of waar je dan ook bent. Maar de agenten daar zijn bezig het verkeer te regelen en de mensen rijden dus een beetje onbeheerd. Maar kijkers, Christian Lakpat van Kulturo TV hier. Ik wens je een fijne dag en voorzichtig. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.